Welkom bij een nieuwe aflevering van Savage Speed Nation. Vandaag meten we een blok dat we vorige week opensmeden hebben. De 6 liter meten we volledig op. Bekijken we straks ook een keer de koelassen in er liggen, want het was er ook wel iets mee, of iets over te zeggen. En vandaag een keer opmeten. Ja. En een keer kijken wat er geen onaangename verrassing niet meer te wachten staan. Dus dat is het werkje voor vandaag. Hoe gaan we met te werk gaan? We gaan eerst onze meter instellen. Ja. Dus, deze staan nu ingesteld op de standaard boringen. Dus van, dat is 4 inch, dus dat is onder de 1,6 mm. Dus deze is nu daar heb ingesteld. Dus nu zetten we met deze dat testen. En moeten we hem hier dus tot op 0 zetten. Dus laten we even zien, kijk, staat dat nu op 0. Ja. Dus nu weten we als hij Uitweegt. hier op 0 staat, en dat het de standaard boringen, dan zal het geen andere boven zitten als slitage. Ja. Spannend. Dus in principe is het op 6 plaatsen meten. Dus van boven eerst in die richtingen. Dus kun je hier nu zien dat ja, eigenlijk wat we zeggen 400ste van een millimeter in. Daar is dat ongeveer hetzelfde. Dan moet dan tot hele hals beneden gaan. Ja, ik zie dat dat daar nu 300ste is. Dus ieder ding in het meetje op 6 plaatsen. Ja, dat is maar in principe de meeste slijtage in die richtingen. Omdat je de zuiger eigenlijk zo weer gaat aan kantelt eigenlijk. Dus Ja. zo gaat dat nog een stuk minder zijn. Dus kijk, hier kun je zien dat is 200ste. En de midden is zelfs iets smalder, 100ste. En toch van onder gaat hij weer lichtjes open. Dus dat wil zeggen dat die cilinder eigenlijk lichtjes, maar ja, dat is minimum. En alles zal binnen de marge staan. Ja, kijk, ik zou de marges opzoeken, maar 500ste van een millimeter is eigenlijk niets. Ja. Want eigenlijk de eerste overmaat is waarschijnlijk 0,25, dus dat is 25 honderdste. Ja, Dus daar zit je eigenlijk nog een serieus stukje af. Dus ja, moet ik er allemaal uitmeten nu. yes. We hebben nu alle boringen opgemeten. Het maximum is 500ste. 555. 52 is het maximum. Dus de blok kan ermee door. We gaan er niet opkuisen. De lagers moeten uit van de nagnas zeker? Ja, waar de middelste drie zijn er die Ja, die waren, dus gaan we nog de eerste en de laatste uithalen en toen nog gekeken voor die boringen op te meten. Omdat ik er één tasten zet die lichtjes beschadigd, dus Ja. dan moet ik kijken of dat een probleem gaat zijn. Ja. Dat is een toestel voor de lagerschaal van de nagnas uit en rent klopt. Ja. Dus dan een keer twintig. Yes. Daarmee greep je hem vast eigenlijk. Ja, want dat is een dat ik zelf gemaakt heb, die ene ring hier. Die nog gemaakt in tijden van de ring van de 5,3 erin te steken. Ja, dat is veronderstellen dat dat hetzelfde is.
nu gaan we de boring net meten van de notnas. Dus moet je eerst weer in een meter staan op de juiste markt. Hier te veel is het hier. Nee, dat kalibreren eigenlijk. Ja. Dan kan ik redelijk overpakken eerst. Dan heb ik hier mijn 500ste. Maar door dan zit nog meer of 10. Dat is juist en die een boord hier van achteren. Je weet wat zegt dat? Wel, hier van boven dus, had al de lesjes ingesleten, dus bij op de tweede zaten we op 10 en dan deze op 8. Kijk maar lekker. En wat wil dat zeggen? Moet dat geluidboord worden? Ja, want dan maak je dat weer groter. Ja, het is maar dat is op zich nog niet De grootste zet de grootste zet van bot. van boven. Ja. Dus ik heb dat al, ik heb dat opgezocht. Dus wat als toen in het slechtste geval doen is deze en deze uitboren. En toen steken ze lager van de eerste, eigenlijk in de tweede en eventueel de derde. Ja. Dan heb ik de krakkas uit mee. Ze weten of die versleten is of niet. Dus dat ze moeten 64,99 tussen. Dus en dan is 64,98. Dus dat is hier een onderste. Nou, 30, 31. Dan zit er juist aan de hand in. Dat kan misschien ook wel 31. Dus dat is in orde. Dat is iets dat we gaan moeten kijken of we dat gaan moeten doen of niet. Oh. En hoe dat we dat gaan doen. Of wie dat er dat gaat doen. Doe je het zelf durven? Ik weet het nog niet. Kijk naar u. Ik kan het niet doen. Ja, maar ook kijken naar hoe breed dat stukje is. Als dat echt maar zo breed is, had dat weinig effect in op je diameter van je lager. Maar dat dat natuurlijk al zo'n breed stuk is. Dat gaat trouwens moet kan zijn dat die rapper gaat sluiten. Weet je. Ja. Want dan natuurlijk logisch dat de onderkant is, omdat een druk van je klapveren eigenlijk duwt, ja, de nassen naar beneden in het blok. Weet. Yes. Je kijkt naar de coulessen. Ja. Ondertussen hebben we ook heeft Tommy de kop nagepakt. En ja, wat is de conclusie? We hebben de klappen eruit gehaald. We zien dat de klappen versleten zijn. En evenals de zetting dan ook helemaal weg zijn. Als je goed kijkt zie je, ja, het is niet meer mooi recht onder de hoek. Het is gewoon een... Hier zie je ook plekjes als ja, eigenlijk dat er een randje aan hangt van ja. Dat breek. Ja. Ja, 300 kilometer. Ja, 300 tussen staan waarschijnlijk een groot deel op gas. Dus dat is het resultaat.
Ja. Dus sowieso moet er in die andere klep met de klepzettingen weer bewerkt worden. Ja, dus dat is ja, niet echt ja. Rendabel. Ja, allee, al dat werk en al dat voor de standaard kop dan eigenlijk, allee, toen kun je even goed iets meer het geven en een Performance materiaal, ja. Dan hebben we nog een optie. Dat zijn de koppen van de 5,3. Dat we eventueel kunnen gebruiken op de 6 liter, omdat dit dan iets hogere compressie heeft. Omdat de verbrandingskamer iets kleiner is. Ja, je ziet het wel, hè. Het is hier inderdaad veel dikker. Ja, het hier, deze is hier veel breder. Dus ja, omdat we wat meer compressie moet mee, dus dat is Ja. wordt niet slecht natuurlijk. Maar ja, plus dat we deze al een beetje bewerkt zijn. Dan gaat er werken, gaat die Tommy. Dus Het is inderdaad, je is al een goed gepoord. ja, voilà, kijk van deze naar die zetting. Allee, kijk, daar zie je echt nog schoenen die scherpe lijntjes erin. Dus daar is er eigenlijk, daar is er eigenlijk niets aan dat over lid met deze. Dat is, Dus het plan is eigenlijk die koppen klaarmaken voor de 6 liter. Ja. Die gaan voorlopig langs de kant. Er worden dan performance koppen later Ja. van tijd. En een blok binnensteken of kijken hoe we dat gaan aanpakken voor Ja. Voor die lagers. die de nastslagers. tafel. Ja. Dat moet lukken, hè. Kom goed. In nog 4 maanden. Ja. Dus het wordt spannend. Ja. Yes, we zitten weer mee in het verhaal. Bedankt voor het kijken en tot volgende week.